Winterdip, geschreven door The Short Stories. In de lente ben ik verliefd op de vogels die me wakker zingen in de ochtend. In de zomer ben ik verliefd op de zon en op de warmte, de vrije tijd en het gevoel van rust. In de herfst ben ik verliefd op de kleur van de bladeren die langzaam de bodem bedekken. Maar in de winter ben ik even verliefd op niks en niemand. Het is januari. Voor alle mensen de start van een nieuw jaar. Nieuwe ronde, nieuwe kansen. Maar voor mij voelt dat niet zo. In januari val ik altijd in zo'n gat. Ken je dat? Alle feestdagen zijn voorbijgevlogen, en nu is er ruimte voor de donkere dagen met veel wind en regen. Ik kan niet wachten totdat de lente weer begint. De dagen langer zijn. En het licht mijn woonkamer binnendringt. Als het dan lente is, kan ik weer niet wachten op de zomer. Ik kan zo verlangen naar een andere omgeving, een strandvakantie. Alleen al de reis naar een nieuwe plek voelt als een feestje. In gedachten droom ik weg. Ik loop over een boulevard. Met uitkijk op een prachtig groot zandstrand en een groot uitgestrekte zee met golven. Hoge rotsen aan de linkerkant en palmbomen. Veel palmbomen. Aan de andere kant van de boulevard kijk ik op tegen een hoge berg, vol met witte kleine huisjes. Ik zie een strandtent. Waar de mensen aan het eten en borrelen zijn. Ze lachen en hebben plezier. Ik ruik zelfs de geur van lekker eten. Mijn vriend loopt naast me en hand in hand lopen we het strand op. Hij legt onze handdoeken neer en loopt naar de zee. Kom je. Hij strekt zijn arm naar me uit. Ik ren naar hem toe en samen laten we ons vallen in de zee. We zwemmen, lachen en laten ons meevaren door de golven. Een gevoel van geluk gaat door me heen. Laura: Ik word wakker van een stem en probeer mijn ogen te openen. Wow, je was echt in een diepe slaap. Je bent niet wakker te krijgen? Wel lekker geslapen? Vraagt mijn vriend terwijl hij over mijn hoofd eit. Ik glimlach en knik. Ik was even ontsnapt uit de winterdip. Wil je de tekst nog eens rustig nalezen? Klik op de gratis link in de beschrijving en download het verhaal in PDF. Meer korte Nederlandse verhalen horen? Abonneer je op mijn kanaal. En als je de video leuk vond, laat het me weten in de comments. Bedankt voor het kijken en luisteren.